Goedemorgen, beste deelnemer van dit webinar. Het is vandaag donderdag 5 mei. Het is een feestdag. Dus even kijken. Ik ga eens kijken of we dat feestje meteen even kunnen laten zien op de beurs. Dan moet ik hierop klikken. Ja, als het goed is, dan zien jullie de AEX-index vandaag. Nu op een stand van 711 punten. 711.40 eigenlijk. 1,8% in de plus. Maar misschien mag ik even aan een van de deelnemers vragen of ik ook beeld heb. Hè, of dat jij ook beeld hebt en ook geluid hebt. Even kijken. En ondertussen kan ik dan naar Jan Robert gaan om te kijken of hij aanwezig is. Even kijken, ik zal mezelf in eerste instantie even renemen, want nu staat er nog Harm van Wijk. Dan zet ik nu in ieder geval Menko neer. En dan ga ik naar de chat toe. Ja, beide zijn goed, zegt Willem-Jan. Nou, fijn dat je er ook bent. Willem-Jan, even kijken. Hartelijk welkom, schrijf ik eventjes naar iedereen. Hartelijk welkom. He, dan is het in ieder geval ook duidelijk dat in de chat dat het naar to everyone moet gaan. Want daar maken mensen nog eens een keer een foutje in. He, dat zegt to host en to panelist staat er ook. En dan komt het bij mij wel terecht en ook bij jou, Robert. Want ik zit eigenlijk te wachten totdat hij ook ingetuned is. Vanuit Cyprus is het geloof ik dat hij nu aanwezig is. Maar we gaan in de tussentijd even kijken of ik iets kan vertellen over de AEX-index. Jullie zien dat de AEX het vandaag goed doet. Even kijken, dit is het rijtje waar ik altijd naar kijk. Hè? Dus een van de belangrijkste, of de belangrijkste aandelen, daar kijk ik naar. ASML met een flinke weging, een grote weging, zo moet ik eigenlijk zeggen, voor de AEX-index. En Adyen en Koninklijke Olie ook, hè, kwamen vandaag met cijfers, die werden goed ontvangen. 2,5% in de plus. Olie weer boven de 27 euro noteert, tenminste niet de olie, niet een vat olie, maar het aandeel Koninklijke Olie weer boven die 27 euro. Een hele mooie sprong vandaag gemaakt. En dat heeft natuurlijk ook meteen een hele grote impact op de AEX-index zelf. Dus dat is eigenlijk een hele goede zaak. En dat, maar ik wil eens eventjes terug gaan kijken naar de... even kijken of Jan Robert al ziet. Nee, dat zie ik nog niet. Ik zie wel Constance en ik zie... Ja, Willem-Jan had inderdaad gereageerd op de app. Wou ik bijna zeggen op de chat. Ik zie Ger aanwezig. Hoi. Ik zie Corné. Ik zie Monique. Ik zie nog een Monique. Oh, twee keer ingelogd. Nou, even kijken. Hoe dat gaat. Nou, ik wil eventjes naar de AX gaan. Vandaag dus een hele mooie dag. 1,7% in de plus. Bijna 1,8%, hè? Op 710 punten staan we nu. Als ik weer even terug ga naar year-to-date, betekent dat vanaf het begin van het jaar, dat het jaar begon op 3 januari, hè? 1 en 2 januari waren feestdagen. En 3 januari, ja, stonden we boven de 800 punten. Toch wel, ja, als je zo bekijkt, is er een dramatische ontwikkeling op de beurs, op de AEX. En we zijn... zo'n beetje 19 punten kwijtgeraakt. En het is tussentijds nog een stuk vervelender geworden, want in maart, begin maart, zo moet ik eigenlijk zeggen, stond de AEX zelfs op 655 of 657 punten. Dus dat was eigenlijk een hele grote dalingsslag. Nou, vanaf dat moment, vanaf die grote piek naar beneden toe, is er wel een wat herstelletje opgetreden. Dus dat is eigenlijk een heel goed iets. Maar we zien hier op een gegeven moment dat herstel, je zou eigenlijk zeggen en mogen verwachten, en misschien mensen met een aandelenportefeuille die willen dat ook graag en die hopen dat ook, hè, dat het herstel natuurlijk op een gegeven moment zich ook doorzet. Als ik naar vanaf 1 januari kijk, maar vanaf van een jaar geleden, hè, dan zeg je eigenlijk, nou, een jaar geleden stonden we eigenlijk ook op dit niveau, op zo'n 710 punten. Dus de mensen die een jaar op vakantie zijn geweest, nou, daar is eigenlijk helemaal niets veranderd. Hè? Die zijn teruggekomen en zeiden, nou, de beurs is, daar is niet zoveel mee aan de hand. Maar ja, die hebben toch wel eigenlijk iets heel erg, iets groots gemist. Want we hebben hier een hele lange tijd gehad dat de beurs alleen maar verder omhoog ging. Naar een hoogste niveau van 829 punten in november. En je durft bijna niet te zeggen. Hè? Dus 100,
20 punten hoger dan dat we nu staan. En hier heeft zich eigenlijk een heel vervelend iets afgespeeld. Voor de technische analisten onder ons, of de mensen die daar interesse in hebben. Ik zal het heel kort uitleggen. Het is een kopschouderformatie die zich hier afgetekend heeft. Dat is een bearish patroon, maar dat betekent dat eigenlijk de vervolgstappen van de grafiek, en dan hebben we het hier in dit geval dan heel specifiek over de AX-index, dat de grootste kans is dat er een negatief patroon, dus koersdalingen, plaatsvinden. Nou, wat is dan een kopschouderformatie? Dit is hier aan de linkerkant de schouder, de linkerschouder. Dit is de kop of het hoofd. En dit is de rechterschouder, hè, ongeveer op hetzelfde niveau als die linkerschouder. Dus dit is die schouder-kop-schouderformatie. Nou, op het moment dat dat een valide patroon is, hè, dan is de grootste kans aanwezig dat er daarna een negatief, een bearish patroon zich aftekent. Nou, dat zie je eigenlijk ook. Op het moment dat je hier kijkt op de AX van 829, nou, ik rond het even af met jouw commissie naar 830, hè, dan zie je hier dat er eigenlijk die top is ontstaan. En hier komt een bodem. En deze top, dat is een lagere top. Hè? Dus lagere top dan die 829,30. En hier komt dan weer een lagere bodem. Hier was even een twijfelgevalletje. Want zou die AX uit dat bearish patroon gegaan. Dus de weg omhoog vervolgen. Maar de krachten neermaars die waren toch een stuk groter. En hier zie je dus hè, dat die top verder niet uitgenomen werd. En dat er dus een lagere bodem werd geformeerd. Hier weer een lagere, of sorry, een hogere top. Zo moet ik eigenlijk zeggen. Nou, deze was heel duidelijk, hè. Lagere toppen, lagere bodems, lagere top. Nou, dit was een hele duidelijke lagere bodem. Nou, en vanaf dat moment, hè, dat is, wordt ook vaak dan gezegd, van nou, op het moment dat er eigenlijk een soort, nou, ik zal niet zeggen paniek is, maar dat er wel heel veel mensen zijn die dan op de verkoopknop gedrukt hebben, dan zijn alle verkopers op een gegeven moment wel uit die markt. En dat zou eigenlijk een heel mooi instapmoment kunnen zijn. Nou, de meeste mensen die willen afwachten hoe dat patroon zich dan verder continueert. En hier zie je in wezen ook dat dit ook een soort twijfelgeval is. Hè? Want dan heeft hij best wel een tijdje over gedaan, bijna een maand, in een opgaande lijn. Hè? Straks begin maart tot eind maart hier. En hier, dit was eigenlijk het niveau waarvan je zegt, op het moment dat hij hier nu verder gaat doorstijgen naar de 750 en hoger, dus met mijn muis iets meer omhoog gaat, ja, dan zou je eigenlijk kunnen zeggen, hè, dan is het bearish patroon, die kopschouderformatie is niet meer valide, die geldt niet meer, telt niet meer. En vanaf nu komt er dus een ander patroon zichtbaar. Excuus. Maar dat bleek niet het geval te zijn, de neerwaartse krachten waren eigenlijk toch te sterk. Dus hier ging je in wezen gewoon weer door met het vormen van lagere bodems en weer een lagere top. Nou, hier werd een lagere bodem neergezet, hier werd weer een lagere top neergezet, hier werd weer een lagere bodem neergezet. En nu zitten we weer eigenlijk op een soort tweesprong. Want op het moment dat we hier dus een vervolg krijgen van deze prachtige dag, hè, 1,8% in de plus, en we gaan hier het niveau van 7,25 en 7,30 en 7,50 opzoeken, dan kun je dus echt zeggen dat het patroon, wat is in wezen vanaf november, hè, maat of, nou, 7 is dat inmiddels, hè, 6, 7, al geldig is, dat neerwaartse patroon, dat dan inmiddels zou worden gebroken. Zover is het nog niet. Want de eerste horde, eigenlijk de horde die genomen moet worden, is dat niveau van 7,25, nou 7,25, 7,30, voordat dit patroon dan eigenlijk ook afgesloten zou kunnen zijn. Spannend gebeuren dus, hè? Gaan we dus nog zo'n 15 tot 20 punten omhoog, zodat we op een gegeven moment ook deze top die hier gevormd is, dat die uitgenomen kan worden en dat er dus eigenlijk weer een patroon omhoog gezet kan worden. Ik ben zelf niet zo positief, eerlijk gezegd. Ik heb vandaag ook op de website van Arjen van Wijk, op mijnpubbelegger.com, aangegeven dat ik bearish ben, dat ik dit patroon zie vervolgen. Natuurlijk niet totdat uiteindelijk de AX op nul staat. Maar ik zie vandaag, had ik 3 krantenkoppen gezien. Ik zag dat Zalando, die schoenen- en kledingverkoper, dat die terughoudendheid ziet bij consumenten vanwege de oplopende inflatie. Dat is 1. Ik zie dat in China de groei afneemt. Dat is 2. Ik zie dat in Duitsland het consumentenvertrouwen en het producentenvertrouwen afneemt. Dat is 3. Nou, dat zijn voor mij hele belangrijke indicatoren waarvan ik zeg, hey, potverdorie, dit zijn signalen waarvan ik zeg, even kijken. Ik zie even het geluid. Want ik zie in de chat dat Constance vraagt het geluid.
Goedemiddag, bemanning al in actie. Even kijken, jazeker. Ik zal even, jazeker, Constance. Hopelijk hoor je mij goed. Ligt het anders bij jou of anders bij mij of bij andere mensen? Ja, alles. Ja, nee, alles is prima. Geluid is goed. Oké, Chris zegt dat geluid is goed. Dan ligt het even bij jou, Constance. Dan zul je eventjes bij jouw computer of bij jouw laptop even moeten kijken waar het aan ligt. Want bij andere mensen komt het allemaal wel goed binnen. En ik zie dat Jan Robert ook in de house is. Jan Robert, ik ga meteen even kijken of ik jou kan promoten to panelist. En als ik dat gedaan heb, dan kan ik jou even kijken. Promote to panelist, ja, dat had ik toch gedaan. En als jij panelist bent, dan kan ik jou promoten to co-host. Dan heb ik jou bij deze gepromoveerd. Ja, Robert. Ja, dankjewel. Dan kom je in huis. Ja, kun je ook bij de panelist video optie aanzetten? Want het, ja. Harm die heeft dat standaard op uitgezet namelijk. Oh, even kijken, is dat zo? Dan ga ik even terug naar participants. Naar jou. Even kijken. Niet participants. Je moet naar attendees. Hoe heet dat? Panelist. En dan rechtsonder. Maar ja, Robert, op het moment dat ik nu... Want ik was nog even bezig over de AIX. Ja. Als ik nu toch op share druk. En jij gaat op share. Ja, nu lukt het. En ik ben helemaal met jouw tirade eens. Jouw analyse. Mijn tirade zelfs. Nou, zo erg was het toch niet? Nou ja, nee, maar wel dat er heel veel beren op de weg liggen. En ook met inflatie, dat gaat helemaal nergens over. En ik denk ook inderdaad dat de inflatie eigenlijk vele malen hoger is dan wat nu gerapporteerd wordt ook. Ja, ik zal meteen, ik ben natuurlijk 53 jaar geworden afgelopen zondag. Dus de meeste mensen die schieten meteen aan een leesbril, ik zelf ook. Dus ik heb hem standaard bij me hier. Ja, ik was dus net bezig over de AIX en dat ik eigenlijk best wel veel valkuilen zie over inflatie, over China, over consumentenvertrouwen, producentenvertrouwen, de rente. Ja, heel veel mensen zijn nu enthousiast over de renteverhoging van de Fed gisteravond met 50 basispunten zelfs. Ik begrijp het niet helemaal. Nou maakt het niet uit dat ik het niet begrijp, maar in mijn tijd toen ik ook nog een stukje studie deed, toen was het zo dat op het moment dat de rente verhoogd wordt, en bedrijven die gaan leningen aan om investeringen te verrichten, of die gaan kijken wat ze aan investeringen kunnen doen en wat de terugverdientijd is. De terugverdientijd die wordt alleen maar langer. Hè? Dus een renteverhoging, dat zorgt ervoor dat de bedrijfswinsten lager worden. Nou, dat zouden ze eigenlijk moeten gaan reflecteren op de aandelenkoersen. Nou, 1 plus 1 zou je zeggen, dat is nog altijd 2. Maar een renteverhoging aan de ene kant zou dus eigenlijk moeten leiden tot lagere koersen aan de andere kant. En je ziet nu dus precies tegenovergestelde gebeuren. Waarbij de gedachte is dat Powell heeft gezegd dat hij heel goed op kan letten wat er allemaal gebeurt. Dat hij flexibel is en dat hij alles scherp in de gaten houdt. En dat hij alle middelen in wil zetten om ervoor te zorgen dat alles goed gaat en in het juiste pad gaat komen. En ja, die woorden zijn dus eigenlijk al genoeg om die beurzen in euforie te brengen. En dat ik kijk dan wat dat betreft toch iets meer naar de fundamentals. En zeg nou, ik ben daar heel erg voorzichtig mee. Even kijken, maar nou Robert. Het is dus zo dat je geld kan verdienen met aandelen. Je kunt geld verdienen met opties. Je kunt geld verdienen met allerlei posities die je inneemt op de beurs. Maar we gaan het vandaag eigenlijk over heel iets anders hebben. Juist vanwege het feit dat je zegt, hey, op het moment dat we in november nog op 8,30 stonden, we staan nu op 710. Het is heel erg lastig om met aandelen geld te verdienen op de beurs. Misschien moet je in je eigen beleggingsportefeuille een stukje diversificatie toepassen, een stukje spreiding toepassen. En we hebben het 1 keer eerder gezegd, en ik geloof dat we toen besloten hadden om die erin te houden. Spreiding is everything. Jij doet nogal veel in spreiding is everything. Natuurlijk, via het buitenland gevraagd wordt om daar te spreken, met name op allerlei crypto-events. Dus Engels is waarschijnlijk jouw tweede moederstaal. En daar communiceer jij in. Ik werd daar een beetje in mijn enthousiasme toen de vorige keer in meegenomen. Maar we houden maar in. Spreading is everything. En ook in je spreading eigen Spreading is everything. Precies. Is het dus zaak om niet alleen maar aandelen te doen.
niet alleen maar opties te doen. Eigenlijk ben ik ook geen voorstander om alleen maar crypto's te doen, maar ja, ook niet alleen maar olieaandelen. Probeer een stukje spreiding in jouw beleggingsportefeuille te creëren, want die spreiding die zorgt er ook voor dat je uiteindelijk ook een heel goed, optimaal rendement gaat creëren. Nou, we gaan vandaag iets leuks doen, Robert, want jij gaat vertellen dat je iets, niet iets nieuws, want hè, dat doe jij al heel lang, maar wel iets nieuws bij Traders Vergelijken gaat introduceren. Dus als jij, laat ik zeggen, de inhoud van wat jij gaat doen, gaat vertellen, dan pak ik hem straks op het eind even een stukje terug, om ook te vertellen hoe mensen dat stukje spreiding, als ze crypto's in hun portefeuille willen, hoe ze dat dan kunnen realiseren. Ja, precies. Nou, in ieder geval voor degene die aanwezig is, van harte welkom natuurlijk bij deze speciale sessie over crypto's. Met je permissie heb ik wel alles gewoon nog in Engels gehouden, anders moet ik heel veel dubbel werk verrichten. Ik heb aanstaande dinsdag, volgende week dinsdag, heb ik ook een sessie in Gent op 10 mei. En dat wordt ook online gestreamd, dus hartstikke mooi. In het Nederlands doe ik dat. En vandaag wil ik je meenemen naar de crypto's. En ik zie dat ook vanwege de vakantie, denk ik dat het iets minder deelnemers zijn dan normaal. Maar dat geeft niet iedereen die aanwezig is. Dus als jullie ook volgende week aanwezig kunnen zijn in Gent, ik zou het zeker aanraden. En als je dat niet kunt, dan mag je dat natuurlijk ook online volgen. 2017 heb ik Crypto Academy mede opgegeven met Hardy Clip en met een andere partner. En toen hebben we dus de stap gezet naar de, ja, van opties en aandelen naar de cryptomarkt. En dit is ook een beetje een spreekwoordelijke brug. Dat is geen brug tussen Zeeland en Vlaanderen volgens mij. En, maar het is gewoon echt de brug van de traditionele financiële markten naar de cryptomarkten. En ik ben nu ook op een event op Cyprus en dan zie ik ook heel veel gemengd publiek. Sommigen die zijn sceptisch, anderen hebben misschien wel perspectief. Maar sinds 2017 heb ik ook mijn sporen verdiend, dus op de, ja, op Cyprus, maar op de cryptobeurs ook. En degene die mij natuurlijk kennen, die hebben natuurlijk ook al mijn boek kunnen lezen. En heb ik hier ook liggen. En binnenkort komt hij ook in het Engels uit. Degene die naar België gaat, naar Gent, die krijgt niet het boek, maar de €25 kun je dat boek kopen in plaats van €30 met een handtekening. Zeer waardevol. En ik heb ook van mijn proceed, van mijn royalties, so far heb ik €2000 nog gedoneerd aan Oekraïnse organisaties. En het mooie is dat ja, ik heb dus inmiddels meer dan 5000 boeken verkocht samen met Jelle Peters dan sinds november. En super cool. En ik probeer jullie ook even wat inzichten mee te geven. Nou, dit is even een collage van waar ik ben geweest ook. En de Blockchain Fest is nu weer. Dat was ook in december. Ik heb zelfs een award gewonnen. En binnenkort ben ik ook 21 mei in Manila en 18 juni zelfs in Hanoi. Dus mocht je daar in de buurt zijn, voor free om aan te geven. En rechtsonder zie je een paneldiscussie wat ik gisteren heb geleid in Cyprus, in Limassol. Nou, jullie hebben ook de eerste stap gezet naar de big bucks, naar het rendement. En dat is natuurlijk door je aansluiten bij beleggen.com, waarbij ook Traders Vergelijken is aangesloten met Menko en andere experts. En wij proberen dus ook inzicht te delen in de cryptomarkt en andere markten. En om eerst die stap te zetten naar de crypto's is goed om een perspectief te hebben van de cryptomarkt. Nou, inmiddels zijn er meer dan 19.000 coins. Toen ik in 2017 begonnen was, waren er ongeveer 3000 coins om en nabij. En er zijn steeds meer bijgekomen. Maar de nummer 1 en 2 zijn nog steeds Bitcoin en Ethereum. Eerste takeaway. Sorry. Sorry, ik werd even geïnterpreteerd door een bodyguard ergens. Nee, toen ik begonnen was in 2017 waren 3000 coins, nu dus meer dan 19.000. Maar de nummer 1 en 2 zijn nog steeds Bitcoin en Ethereum. En die maken ons 60% deel uit van de cryptomarktkapitalisatie. En waarbij dus inclusief BTC 1,7 trillion is, oftewel 700 miljard. En de meest liquide coins zijn nog steeds Bitcoin en Ethereum. En als jij ook een lange termijn belegger bent, je wilt gewoon iets met crypto's doen, zorg ervoor dat je in ieder geval een plukje BTC hebt, een plukje Ethereum, om daarmee te beginnen. Dan heb ik nog een aantal slides en sheets voor jullie, waarbij je dus wat inzichten krijgt. CoinMarketCap is een hele mooie
overzichtspagina waarbij je heel veel informatie vindt op een, over een coin. Nou, hier zie je dus ook Bitcoin en Ethereum nummer 1 en 2. Waarbij je ziet dus dat de market cap van Bitcoin 725 miljard is. En Ethereum 338 miljard. Nou ja, en met straatlengte achterstand volgt dan Tether USDT. Nou, de Tether USDT is een stablecoin. Dat is gepackt, gelinkt aan de dollar en dit doet ongeveer $1, zoals je ziet. En BNB, dat is een native coin van Binance. En dat is ook belangrijk iets als jullie mee willen doen met onze crypto trades. Voor altcoins, dan zou je ook een Binance account moeten hebben. Ik wil ook even aangeven dat als je je aanmeldt voor de tradesvergelijken crypto service en je hebt nog niet een account via Binance of via Bitfavo, dat is op zich niet erg, want je kunt dan gelijk meedoen met de crypto trades. Je krijgt toch gelijk onze trades en ook de inzichten, rapporten krijg je van mij. Dat weet Menko zelfs nog ineens, want ik heb ook een service erbij met rapporten die je normaal gesproken moet afnemen. Daar krijg je het ook bij. En waaronder volgens mij Solana en Origin Protocol, die krijg je dan ook erbij bij deze service. En in ieder geval, als je zelf iets wilt doen, nou, zorg dat je via CoinMarketCap een mooi overzicht hebt. Ja, ik ben heel visueel ingesteld. En Coin360 dat geeft een heel mooi beeld, overview van de cryptomarkt. En waarbij je dus allemaal vlakjes ziet. Dit is op een A4'tje, zeg maar, plat gezegd, de verdeling, hoe de cryptokaarten zijn geschud. Een grootste vlak is door BTC in het leven geroepen. En Ethereum neemt ook een klein deel, kleine deel, maar ook een groot deel. En de rest, zoals je ziet, Sol naast Ethereum, DOT, Near, Luna, XRP, USDT en USDC. Dat zijn een van de grotere coins ook. En hierbij geldt ook dat rood is een daling en groen is een stijging op de dag. Je kunt ook zelf een selectie maken op weekbasis of bijvoorbeeld year-to-date of op jaarbasis. En dat kun je wel bekijken. En op deze manier, als je met je muis overheen gaat over die coins, dan zie je ook wat ze nou precies doen en welke coins het zijn. En nou, degene die zegt, nou, ik wil graag meer interactie in de taxi, die zou dan kunnen zeggen, ik ga naar CryptoBubbles.net, want op CryptoBubbles.net krijg je een interactieve chart. Dat kan ik nu niet laten zien natuurlijk, maar je ziet dus dat bijvoorbeeld dit is een dag performance, waarbij je Algo als een van de grotere ziet van 12,6% stijging, HNT 10,1%. En des te groter het stijgingspercentage is, des te groter die bubbel ook is. Letterlijk en figuurlijk. En als het ook rood is, ook een grote bolletje, zeg maar, dan is het in de min. En zo kun je dus ook je eigen research doen. Maar zo heb je op deze manier toch een mooi overzicht van de markt. Dus wie vindt er op zich nu al een mooie takeaway van mij? Dus dat is een takeaway voor ons dan, voor jullie, om dan een beetje orde in de chaos te scheppen. En dat is hier als volgt, het volgende. Als jij dus wilt kijken naar nieuws, dan kun je natuurlijk ook 100.000 tapjes openen, wat ik zelf ook in het verleden heb gedaan. Maar je kunt ook CryptoPanic aanzetten. Een gratis feed is dit, een soort nieuws aggregator waarbij alle nieuws wordt verzameld. En dan kun je ook zelfs in CryptoPanic tickersymbols invoeren en dan krijg je heel veel informatie over een bepaalde coin. Dit is technisch gezien een soort overzicht van de cryptomarkt. Dan zie je dus dat aan de linkerkant begin vorig jaar, dat de cryptomarkt ongeveer 750 miljard groot was. Nou, stel, gemakshalve 1.
eens even kijken, want volgens mij gaat er iets niet goed. Ja, Robert, volgens mij was en jouw geluid even weg of dat jij zelf er bent. Ik zal even in de chat vragen, horen jullie mij wel? Want we hebben de laatste tijd wat gedoe met Zoom, op een of andere manier. Oh, er staat, hoor jullie mij wel? Maar hoor je mij wel? Of horen jullie? Ja, ik hoor Minko wel, zegt Gerard. Oké. Even kijken, Jan-Robert. Misschien dat je even opnieuw in moet loggen, op een of andere manier. Of dat je een heel groot secret aan het vertellen was over de Bitcoin Panic nieuws feeds. Even kijken. Even kijken of jij er opnieuw inlogt. Ik hoor Minko wel zeggen, ja. Wat gaan we doen? Dus even kijken. Ja, wat gaan we doen? Wat gaan we doen? Wat gaan we doen? Nou, misschien mag ik dan eventjes... Oh, Jan-Robert zegt een hiccup en ik ben weer terug. Oké, eens even kijken. Maar kom ik... dan zal jij panelist attendees even kijken. Dan moet je eerst weer even opnieuw inloggen. En als je er bent, Jan-Robert, dan ga ik jou meteen gaan promoten naar panelist en co-host. Ja, dankjewel. Ik ben weer terug. Back to business. Ja, kun je mijn videootje ook delen? Dat mag natuurlijk ook, hoeft niet hoor. Maar... excuse, ik zit in een 5-sterren luxe resort hier. En het is onopmerkelijk dat hoe slecht het internet is. Of ik heb misschien iets fout gezegd, Menko. Ja, ik was net aan het vertellen, Jan-Robert, van als jij je secrets gaat vertellen met die panic website, hè, dat je alles ziet. Dan zeg je, potverdorie, precies. Dan krijg je in één overzicht krijg je alle informatie over Bitcoin, Ethereum en andere munten. Hè, dat is misschien ook de informatie die even... door iemand, misschien door Biden of de Poetin, niet helemaal geliked wordt. En dan, dan krijg je natuurlijk even voor eruit gegooid. Hè? Even kijken, ik zie jouw presentatie weer wel. Ja, maar ik zie jou zelf nog niet uit. Precies, nou dat is niet zo belangrijk. Maar het belangrijkste is, Menko. Ja, het punt is, Menko, dat ik heb mijn... dat is raar, overal waar ik ben, maakt niet uit waar. Dat de... hoe goedkoop of hoe duur ook een resort of een hotel is... internet hebben ze nooit echt op orde. Moet ik wel zeggen dat Nederland heel goed is met internet. En ik heb nu even mijn tether aangezet van mijn mobiele telefoon. Dus ik denk dat het stabieler is. Maar in ieder geval, excuus voor de kleine interruptie. Wat ik eigenlijk wil zeggen is dat de cryptomarkt is notorisch volatiel natuurlijk. Zoals je ziet, en je ziet dus ook een soort consolidatiefase. Nou, jij had het over de index... dat die dus naar beneden is gegaan, van 800 naar 700 ongeveer. En nou, dan zie je dus ook de cryptomarkt is een beetje als tandem, hand in hand met de aandelenmarkt, een beetje naar beneden gegaan. En als je dus met de crypto's mee wil doen, dan moet je zorgen dat je in ieder geval een sterke maag hebt. Je moet niet met je laatste spaarcenten meedoen, dat kun je beter niet doen. En je moet ook gewoon tegen volatiliteit kunnen. Nou, als je dat die ingrediënten... als je die weet te tackelen, dan is dat goed. Wat ook een interessant plaatje is ook de Bitcoin dominance. Nou, Bitcoin is natuurlijk in 2008 is die geïnitieerd. 2009, op 3 januari, geboortedag, verjaardag van Harry, is die ook de Genesis-blok is gemined. De eerste Bitcoin werd toen geïntroduceerd. En ja, ik wil niet veel zeggen, maar misschien dat Harry Clip toch stiekem Satoshi Nakamoto is. Bedenker van Bitcoin. En Bitcoin is natuurlijk een peer-to-peer platform waarbij je dus bitcoins heen en weer kunt schrijven zonder tussenkomst van een intermediair. En dat was natuurlijk heel erg belangrijk, omdat je in 2008 had je dus de puinhopen van de kredietcrisis gehad. Misschien herken je dat nog wel, of ken je dat nog wel van vroeger. En toen dacht men, we willen geen single point of failure hebben, dus intermediate... die moeten we gewoon uitsnijden. De cut of the middleman. Net als een broker. Die kun je ook in principe eruit halen. Dus als je dan aandelen handelt zonder broker onderling.
En dan heb je ook heel veel mogelijkheden. Maar goed, het gaat erom dat Bitcoin... Nou, toen was de dominantie van Bitcoin was 100%. Ook logisch, omdat Bitcoin de enige cryptomunt op dat moment was. Nou, in loop der tijd is de dominantie wat afgenomen. Richting 80%, 70%, 50%, ook 2017, 18. En in 2021 was de Bitcoin dominance zelfs nog boven 70%. En sinds vorig jaar... begin vorig jaar is die cryptomarkt dus weer aangetrokken. Ook met de altcoins, de alternatieve coins, alles behalve Bitcoin. Dan zag je dus ook de Bitcoin dominance aan dominantie inboeten. Dus hoe je dit plaatje moet interpreteren is volgens mij... de 40% market cap van Bitcoin is momenteel de 40% dominantie. Dat betekent dat 60%... door Ethereum en door andere alts worden aangegeven. En dat betekent dus dat momenteel dus een consolidatie van 42%. En Ethereum ook 20%, 60% samen. Dat betekent dus als de market dominance van Bitcoin en Ethereum gelijk blijven. En er komen steeds meer coins bij. Dat betekent dat eigenlijk de koek steeds groter wordt voor... dat de waarde van Bitcoin en Ethereum dan steeds... beter zijn dan altcoins. Maar desniettemin, als je wat extra rendement wilt halen, moet je ook natuurlijk altcoins in portefeuille hebben. Maar dit is wel een interessant plaatje, interessant gegeven. We zien ook dat Bitcoin niet onder de 40% qua dominantie is geweest. Nou, mijn call voor dit jaar is nog steeds 100.000. By the end of Q4 2022. Dus eind van dit jaar zie ik dat op zich wel verschijnen. Is er een bouwde uitspraak? Ik weet het niet, want we hebben natuurlijk ook in oktober, november een rally gehad richting 70.000. Die wordt teruggezakt. Je ziet ook duidelijk dat april, juli, dat daar de bodems zijn gevormd ook. Voorafgaand aan de rally richting de all-time high. Helemaal teruggezakt. Je ziet ook dat de rally van vorig jaar, de zomermaanden tot aan oktober, november, zie je dat die helemaal gefeed is, hè, dat de rally naar beneden is gegaan. Maar wel met een hoge bodem in 2022. Dus dat is een positief gegeven. Daar ben ik wel blij mee. Nou, hoe kom ik ook aan die 100.000? Een van de redenen is dat als ik kijk naar de stock-to-flow model, wat je ook heel vaak ziet in de commodity markt, is dat je dus hoeveel coins erbij komen ten opzichte van de huidige voorraad. Nou, je weet ook dat voor Bitcoin worden maar maximaal 21 miljoen gemined. 21 miljoen Bitcoins. En er komt steeds minder bij. En oftewel, er wordt steeds meer schaarste gecreëerd ook in de Bitcoin. En zeker als er ook meer de partijen meedoen. Nou, dat zien we dus ook aan de hand van de grafiek. Je ziet aan de linkerkant de prijsas. En de rechterkant zie je de verticale schaal van 0 tot 1400. Dan zie je het aantal dagen voorafgaand aan de halving. Des te roder een grafiek wordt, des te dichter je bij de half. Nee, sorry. Des te blauwer, moet anders zeggen, des te blauwer een lijn wordt, des te dichter je bij de halving komt. En wat is een halving? Dat is namelijk de vergoeding voor Bitcoin miners, die dan een ingewikkeld puzzel oplossen. Die krijgt dan ook een block reward voor het vinden van een blok. En die mogen daar de transacties in verdelen en daar ook de transactiekosten uithalen. Een tijd geleden was block reward 25 volgens mij. Een tijd geleden is hij toen gehalveerd. 25 was volgens mij 2017, 2021. Even kijken hoor. Volgens mij is de blok... Nee, ik moet het anders zeggen. Het is nu 6,75. Dus in 2021... is hij gehalveerd van 12,5 naar 6,75, als ik me niet vergis. Dan moet ik even nakijken. Maar je hebt er steeds minder coins en minder bitcoins. Maar je ziet ook dat de prijs des te hoger de prijs wordt. Dat maakt er voor de bitcoin miner niet zo uit natuurlijk. Natuurlijk is het wel mooi als de bitcoin prijs sterker gaat stijgen. Want dan wordt de bitcoin holding beter. Maar je ziet ook dat de komende jaren is een beetje op het houtje bijten. Als jij dus die bitcoin rond de 100.000 ziet schommelen. En er zit geen progressie in. Vervolgens zien we ook dat grote partijen in de markt komen. En ik kijk altijd met een schuin oog naar Bitcoin Treasuries. En dan zien we dus ook dat MicroStrategy nog steeds een van de grotere partijen is.
Als je dus ook een exposure wilt in de cryptomarkt, in Bitcoin voornamelijk, zou kunnen kijken, neem een optiepositie of gewoon aandeelpositie in MSTR, MicroStrategy, van Saylor volgens mij is die gast. En ja, dus ik zie ook alleen maar Bitcoin holding toenemen, niet afnemen. En dat zie ik ook bij die andere partijen. En wat ook een interessant gegeven is, je ziet Coinbase ook in het midden met de tickersymbol Coin. En Coinbase, dat is een crypto exchange gelist op de Nasdaq. Dus dan zie je ook een beetje dat de cryptomarkt ook een beetje convergeert en meer richting de traditionele markten gaat. En daar is ook een interessante paneldiscussie over de convergentie en divergentie tussen de verschillende markten. Maar dit is heel belangrijk voor Bitcoin. Zien we dat er heel veel players in de markt komen. Bitcoin heeft ook meer een store of value. Hè? Dus een digital gold is dat. Maar je ziet ook, Ethereum heeft eigenlijk een veel beter use case dan Bitcoin. Want op Ethereum wordt platform worden smart contracts gedeployed. En ook heel veel projecten die erop draaien. En niet alleen smart contracts, maar ook zijn heel veel projecten in het DeFi space, dus decentralized finance. Hè, dan moet je denken aan lending en borrowing platforms, waarbij je dus zelf als crypto trader je crypto's aan het werk kunt zetten of dat je crypto's kunt lenen. En ik zie ook wel van komen dat je op een gegeven moment hypotheken op kunt doen met een onderpand als crypto. Dus met dit in gedachten, denk ook dat als de banken, die zijn natuurlijk heel zijn dood voor crypto's, maar ik denk wel dat hier veel perspectief in zit, al in de cryptomarkt. Dus wie is met me eens? Hè? Dus dat er heel veel perspectief is voor de cryptomarkt. En dat ze dus ook heel echt een disruptieve karakter hebben op het financieel systeem. Ik wil in het midden laten of het dan collapsed of niet, die financieel systeem. Ik denk het niet. Maar wie vindt het ook echt inderdaad een toegevoegde waarde, zeg maar, crypto's ten opzichte van het traditionele bankensysteem? Mag je ja zeggen of nee? Ja, eens of nee, oneens? Hou je een beetje scherp natuurlijk. Ik wil gewoon antwoord hebben, anders ga ik niet verder. Ruud zegt ja, inderdaad. En ja. Ik denk dat de meesten wel eens zijn. En ik heb ook een keer een paneldiscussie geleid, ook in Okura Hotel, een paar weken geleden in Amsterdam, Menko. Ja. Stel dat de crypto's niet waren. Denk aan het simpel overboeken van geld. Normaal gesproken heb je dus valutadagen, valuteringsdagen. Ja. T+3. Nu, als wij een tikje sturen, als ik jou als een biertje heb gedaan op het terras en jij moet jou nog een paar tientjes betalen, dan stuur mij een tikje en dan wordt het gelijk naar je overgeboekt. Klopt, hè? Ja. Denk jij dat banken uit zichzelf dit soort dingen zouden hebben gedaan zonder het druk van de crypto? Want XRP bijvoorbeeld, Ripple, die heeft het ook bewerkstelligd dat je instant settlement kreeg. Dus denk jij dat de banken uit eigen bewegen redenen hun business model rentedagen dus zouden hebben geschrapt? Nee, ik denk het niet. Never nooit. Nee, dat ze gaan niet hun eigen verdienmodel, dan gooi je je eigen ruit in. Dus dat zou totaal geen zin hebben. Nee, doen ze niet. Maar het is leuk. Dus je ziet wel heel veel argwanendheid en terughoudendheid bij banken. En ik snap het ook wel, want ze worden natuurlijk een beetje met handen en voeten gebonden door de cryptomarkt, door de toezichthouders. Het zijn natuurlijk bang voor de cryptomarkt. Maar ik denk wel dat er gewoon heel veel kansen liggen voor neobanks en voor de nieuwe players op dit. En dat vind ik ook op Cyprus ook heel cool om te zien dat nieuwe initiatieven worden gelanceerd. En dus dat er heel veel druk komt vanuit de cryptomarkt op de traditionele sector, financiële sector. Ja, en dat zie je ook. Hè? Ja. Want ik las vorige week geloof ik nog in een of ander artikel, dat iemand zei van, ik wil nu weten waar mijn vlees vandaan komt, van de koe of van het vark. Ja. En ja. Zelfs dat is dus met die blockchains, en dan, hè, want dan dat kalf wordt, koe wordt geboren, of het kalf, en die krijgt een of andere chip in zijn oor.
En tot aan het moment van slacht ja. en dat uiteindelijk ook een stukje vlees, dat biefstukje of dat carbonaatje bij jou op je bord ligt, kun je dus exact traceren. Komt uit Nederland of uit nou, God weet waar vandaan. Hè, dus dat, er zijn heel veel mogelijkheden waarbij je eigenlijk dus, hè, want iedereen denkt, nou, hè, het is een kwestie van de notaris, een vriend van mij is notaris, en die zegt ook van, dit zou eigenlijk wel eens een keer de doodsteek voor mij kunnen zijn, want het gros van de transacties die ik doe, is het laten passeren van huizen, van koper A, van verkoper naar koper. Maar in wezen zou je dat met de blockchain zou je dat op kunnen lossen. En dat gaat dus van vlees van een koe, van een varken, naar banken, naar huizen kopen. Hè? Dus op het moment dat een aantal mensen het ermee eens zijn, of iedereen dus eigenlijk, en je kunt dus niet meer die voorgaande kettingen, voorgaande blok, moet ik eigenlijk zeggen, veranderen, hè, dan ligt dus gewoon duidelijk vast dat dit huis is van mij en dat huis is van jou. En dat, dat wordt dus niet belangrijk. Je hebt er dus ook geen notaris meer voor nodig. Nee, klopt. Dus met andere woorden, je hebt dus, ik vind het heel mooi dat jij dat restaurantprincipe, dus van boer tot bord principe is dat. waarbij je dus echt via blockchain alles kunt tracken. En dat het dus fraude tempo-proof is. En dus nu kom je dus ook weer op het snijvlak van notarissen. Ja, die zijn niet bang met niet blij met deze ontwikkelingen. En andere centrale autoriteiten. En dan zie je dus ook dat als jij alles dingen vastlegt op de blockchain, ja, wie heeft er baat bij? Dus natuurlijk het publiek, Jan Publiek zoals wij, of andere partijen, maar niet degene die aan de macht is. En daarom zie je dus ook toezichthouders keihard op de rem trappen iedere keer. En een Okura Hotel heb ik zelf al meegemaakt, dat er was een knakker van AFM, die zei, ja, er zijn 3 C's. Eerste C ben ik vergeten, de tweede C was crypto en de derde C was challenge. En je voelt hem aankomen. Hij zei, crypto's, dat gewoon aan financiële partijen, brand je vingers niet aan. Daar komt het op neer. Ja. In andere woorden, zijn heel erg bang. En het is gewoon te onrecht. Ja, Robert, maar eigenlijk dan, Gerard vraagt eigenlijk in navolging hiervan. Ja. Je zegt, oké, crypto, dat is een, ga daar je handen niet aan branden. Werd ook in eerste instantie natuurlijk ook gezegd van, het is ook maar een vlugje, hè? Dat is zomaar een windje. We hebben gewoon een financieel systeem. En alles wat met crypto te maken heeft, dat past daar niet bij. Nou, ik heb jouw boek goed gelezen. Waarvoor dank trouwens nog voor het opsturen, lieve vriend. Graag gedaan. Maar mijn ogen zijn ook wel open gegaan. De meeste mensen weten wel dat ik iets met opties doe. Aandelen ben ik niet zo favoriet van. Je hebt de beurzen gezien. Maar ik ben zo langzaam met jou in die crypto-wereld ook gedoken. En gezegd van, hé, daar moet ik ook iets mee. Ik zie mijn kinderen dat allemaal doen. Maar Gerard vraagt eigenlijk, wat kunnen overheden eigenlijk doen om de bitcoin, of crypto misschien in zijn algemeenheid, ofwel te verbieden, ofwel dat te gaan frustreren? Ja, goede vraag. Dat is ook een tijdje geleden geprobeerd in Europa zelfs, dat ze Bitcoin proberen te verbieden. Ik heb straks nog een slideje over, gewoon 1 zin. Maar hoe wil jij een decentraal netwerk, een peer-to-peer netwerk, verbieden? Dat kan niet. Want als ik een Bitcoin overdraag via een netwerk aan Menko, dan doen wij een transactie zonder tussenkomst van een centrale partij. Dat is onmogelijk. Het enige wat wel speelt, kijk, de Bitcoin moet natuurlijk wel worden geaccepteerd door Menko. We moeten ook een soort waarde aanhangen. Het kan niet zijn dat ik een bitcoin geef aan Menko voor een glas bier. Dat is een heel duur biertje dan. Dus aan de voor- en achterkant. Dus voordat je crypto's gaat doen, dan moet je altijd een soort AML doen. Dus een anti-money laundering check. En een KYC, oftewel know your customer. Dat jij weet, Menko is Menko en jouw robot is een robot. Dus wij moeten wel de eerste transactie doen vanuit euro naar bitcoin. En dan doen we er gewoon transactie. En kan alleen als... Maar dus verbieden, dat is duidelijk. Dat gaat niet, hè? Want daar is het niet groot voor geworden. Deze markt is een miljardenbusiness geworden. Dat gaat dus niet meer. Maar in navolging van wat Gerard vraagt, daar zat ik zelf ook even aan te denken. Je zag op een gegeven moment dat China... Daar gebeurde iets mee, of die ging van alles en nog wat ook controleren of inderdaad frustreren. En je zag dat de bitcoin en alle
altcoins die gaan daar hè, dan voor een stuk in mee, is dat je zegt, hé, daar willen we alleen al proberen te reguleren. Dat heeft dan eigenlijk al een bepaald effect op de koers. Mm-hmm. Maar dat is nog mooi. In ieder geval, je hebt ook inderdaad wel een fiat gateway nodig in Europa. Ze kunnen niet, nee, want als ik aan Bitcoin wil kopen, SJ, dan ga ik gewoon met mijn koffertje ergens naartoe en dan doe ik gewoon een transactie. En denk maar aan Argentinië, corrupt als een neter. Venezuela, daar teelt ook gewoon de zwarte markt het tier gewoon welig. En daar kopen ze ook gewoon Bitcoin enzovoort. Ik heb trouwens ook een paar weken geleden in Amsterdam een hele interessante kerel ontmoet. Die heeft ook een futuresbeurs, een Bitcoinbeurs, cryptobeurs in Argentinië. En die zei dat heel veel handelen is. En kijk, wij zijn gewoon altijd particulieren en gewoon mensen zijn altijd slimmer dan overheden. De overheden hobbelen altijd achteraan. Maar het gaat eigenlijk om dat, wat Menk ook schetste, de mogelijkheden. Het disruptieve karakter van crypto, van blockchain, ja, dat is niet meer te stoppen. En hoe kun je daar dan meedoen? Nou, dan kun je dus zeggen, ik wil passief meedoen. Ik koop dan Bitcoin en Ethereum voor lange termijn. Dat kun je bijvoorbeeld elke maand doen. En dan op een gegeven moment voor een bepaald bedrag weer eruit. En het mooie is, momenteel heb je namelijk negative interest rate, zowat. Nou, misschien iets minder, maar richting nul. Inflatie giert door het dak. Dan kun je ook met crypto's, kun jij via Nexo of je kunt via Binance, kun je je coins aan het werk zetten om rendementen mee te genereren. En dat heet dus yield farming. En dat kun je dus zien als een soort dividend opstrijken met aandelen of een soort stuk rente trekken uit je cash. Daar heb ik ook met Bitcoin, met Binance heb ik ook een portfolio met allemaal het is natuurlijk niet zonder risico, want crypto's kunnen ook naar beneden gaan. Maar dat is ook voor de lange termijn kun je ook heel mooie dingen doen. En daar kun je ook gewoon je inzichten mee doen met mijn boek. Als je mijn boek ook hebt, dan krijg je ook 1 maand crypto trades gratis. Maar goed, het gaat om dat je voor lange termijn natuurlijk meedoet. En als je dus zegt, nou, je wil graag swing trading en voor enkele weken of maanden. Nou, dan kun je dat gewoon ook bijvoorbeeld via traders vergelijken met de SMS-service doen. En daarbij hebben we ook een hele simpele strategie. Ik koop in één keer een coin. En dan bij 40, 50, 60% ga ik een deel eruit knallen. En een take profit bij 50% inderdaad. Het belangrijkste is dat je de risico's reduceert door dan een deel te verkopen. En dan de winsten door te laten lopen. En belangrijk is ook, ga wel een diversificatie aan toepassen. En dit is ook even een voorbeeldje van crypto's are here to stay. Ik heb ook aangegeven dat grote institutionele beleggers meedoen. Je ziet ook dat dit zijn dus ook allemaal protocollen die op een Ethereum-netwerk draaien. Dus decentralized finance. Dus eigenlijk is gecentraliseerde financiële diensten gedecentraliseerd geregeld. Dan zie je dus dat een piek was ongeveer boven 100 miljard. En nu is het iets teruggezakt richting 75 miljard. Maar dat is nog dus total value locked, oftewel het bedrag wat dus rente trekt, wat dus aan het renderen is. Ook een belangrijk figuur, Ray Dalio, dat is voor mij de oprichter van Bridgewater in Crypto Fund. Dat is een hedge fund, wat dus ook zijn teen in het water steekt door in crypto's te doen. Ze hebben 150 miljard onder beheer. En Ray Dalio die is al heel lang al. Is die al in de cryptomarkt actief privé. En nou, hier ook een zinnetje eronder. Last minute attempt to Europe. In Europe to ban Bitcoin fails in key vote. Nou, dat is niet gelukt. Ook een zin. Janet Yellen let slip details of Binance executive order on crypto. Of Sleepy Joe. Met andere woorden, ze hebben ook min of meer per ongeluk een soort persconferentie. Nou, niet een soort persberichtje gelekt. En dat is aan die zonder reden natuurlijk. Biden heeft gezegd aan committees, ga even onderzoeken hoe wij crypto's kunnen reguleren en is dat mogelijk en hoe. Nou, dat is een positief stimulans ook voor de cryptomarkt, want er wordt ook iets meer duidelijkheid geschept voor de participanten. Dus dat is wel een positief stimulans. Maar ook een aandachtspunt is dat als je gaat handelen in crypto's en je hebt grotere stakes, grotere holdings,
zet niet te veel op een crypto exchange. Ik heb ook een fout gemaakt een aantal jaar geleden, dat ik voor $10.000 of zo meer ben kwijtgeraakt. Omdat ik op exchanges, centrale exchanges, coins wil laten staan. Op Cryptopia en een dag later was exchange failliet. Nou, nu zijn we wel een stuk verder natuurlijk. En Binance is naar mijn idee de beste exchange. Maar desniettemin, ik stash ook heel vaak coins op een Nano Ledger X inmiddels. Ik meen dat Ruud nog steeds een Ledger S heeft. Sorry Ruud. Maar dan is dat wel een goeie. En, maar in ieder geval zorg dat je altijd toch baas blijft in je eigen wallet. En eigen beheer houdt de coins. Maar dan moet je dus wel rekening houden dat jij dat je wel de keys, de codes moet onthouden. Dus je hebt een private key, dus een soort sleutel, zeg maar, waarmee je dus je transacties verifieert en dat je ook de coins kunt ontvangen en verzenden. Nou, de public key, dat is meer een adres, we zeggen een rekeningnummer. En de recovery phrase, dat is gewoon een, ik weet niet hoeveel woorden dat zijn. Maar als jij dus op het device je kwijt bent geraakt, dan kun je ook altijd weer een nieuwe kopen. En dan kun je gewoon via de recovery phrase jouw de coins opzetten. Maak trouwens niet de fout, Menko, door slim te zijn. Denk ik, nou, ik wil geen €100 uitgeven aan zo'n device. Ik koop wel op Marktplaats. Maar je voelt hem aankomen. Want degene, als je dat op tweedehand gaat kopen, dan heeft degene die de verkoper, die heeft bijvoorbeeld een de code, zijn private key heeft hij in handen. En misschien ook wel de recovery phrase. Met andere woorden, als jij daar allemaal dingen opzet, dan kunnen ze gewoon bij jouw holdings. Ben je ze lekker kwijt? Ben je ze gewoon kwijt, ja. Er was ook een tijd geleden, heb ik ook gezien, er was een hack bij Ledger zelf. Maar dat is de database, was een hack. En toen werden dus gegevens van klanten gebruikt. En voor mij waren een stel Afrikaan of zo, volgens mij. Die hebben dus zo'n Ledger hebben ze gemodified, hebben ze aangepast. En naar een fysiek adres, naar een klant hebben ze gestuurd van hier heb je een nieuw device, want die oude werkt niet meer. Dat moet je updaten of zo. Dus met andere woorden, dan hebben ze via een backdoor hebben zij dus een fout ding gestuurd en dan kon ze ook heel veel stelen. Dus als je dus zelf een ledger hebt, moet je wel heel goed weten wat je doet natuurlijk, maar er is een soort kluisje wat je bij je houdt. En dat je wel altijd je eigen codes weer terugvindt. Dus, maar goed, de vraag is natuurlijk van, hoe kun je eigenlijk meedoen? We hebben dus ook sinds kort, een aantal weken heb ik de trades doorgestuurd. Een van de laatste trades, dat is, even kijken hoor, die heb ik net gedaan volgens mij. De nieuwe, die zal ik dan toch revealen. Dat is ApeCoin. Dat is de Bored Ape Yacht Club. En die hebben wij ook net een tijdje geleden gekocht. Een andere coin nog hebben wij ook opgenomen. En dat doen we altijd voor $100. En ik zal een trade laten zien op wat de mogelijkheden zijn namelijk. En dat is namelijk het volgende. We zijn natuurlijk met de Crypto Extend al iets eerder begonnen. Dus Bored Ape of de Ape coin hadden we al in portfolio. En dan zal ik even een sheet laten zien. Op deze manier ga ik volgens mij een chart laten zien als het goed is. Klopt dat, Menko? Nee, ik heb nog steeds jou. Ja, nu wel. Ja. Oh, met een vertraging. Ik zag met een vertraging. Ja, even blijven. Ja. Klopt. Nee, maar goed. Dit is dan. Ja. Ja, ik zal een voorbeeld geven. Als je aandelen doet, dan heb je een Unilever. Ik weet geen eens wat Unilever doet momenteel, want ik kijk niet zo van naar de Nederlandse markt. Die van €36 of zo, of is dat hoger? Unilever staat op de kop af €43. €43. Ja, ik heb een half jaar niet gekeken. Ja. Nou goed, het gaat om. Ik zie niet Unilever in één keer een spike maken naar de 90, gewoon een verdubbeling of zo. Nee. Als je nou gaat kijken naar deze coin. En dat is hier, dat is laten zien. Zie je hier dus ook een 2,5 naar de 25, zeg maar. Dat is een 10-voudiging.
geweest, hè? Ja. Nou, dus hier is ook. Ja, dat is waanzinnig, hè? Ja, dat is gewoon waanzinnig. En dat zie je dus met aandelen minder. Maar nu zie je ook hier, als ik dus iets ga inzoomen dan op de 1-uur grafiek. Hebben wij ook voor onze klanten een keer gekocht. Ik heb zelf een deel winst genomen. En ik moet wel zeggen dat ik de laatste spike, als ik dan hier ga kijken, hier hebben we er ook wat gekocht. En dat lijkt misschien niet zoveel, maar ik zal even deze volume spike weghalen. Dan zie je iets beter. Kijk, zie je? Maar dan zie je ook een coin van 90, ja, zeg maar van 15 naar bijna 30, 100% stijging. Een ander voorbeeld is dus Audius. Ik heb full disclosure, ik heb nog een kleine positie in Audius. En dat is even een tijd geleden hebben we die ook in portefeuille opgenomen en ook winst op behaald. Hebben we 80-90% van onze posities gereduceerd. Ging je ook van 1 naar 1,80. Nou, dit zijn mooie bewegingen, Menko. Dat kun je ook gewoon meepakken. En ik moet wel zeggen dat Audio, daar heeft Ruud de Schuren een keer een aantal jaar geleden ook vorig jaar voor mij naar voren geschoven. Heb ik ook met een technische bril heb ik die opgenomen. Ondertussen hebben we daar ook een trade mee gedaan. Dan heb ik nog een ander, dat is bijvoorbeeld Phantom. Dat is ook. Decentraland, Mana is dat. Die zit veel in de. En die zit veel meer in de metaverse. Nou, dan zie je ook dat die op 1-uur basis behoorlijk naar beneden is gekacheld. Maar je ziet dus ook dat. Je mag wel op zich even alvast de link in plaatsen, Menko. Van die. Van jou. Deze moet ik pakken natuurlijk. Van trades vergelijken. Kijk. Hier zie je dus ook op een gegeven moment de coin kan ook van de 1 naar de 5 schieten. Vervijfvoudiging zie je. En weer terug. Dus ja, crypto's is op zich wel volatiel. Maar je hebt dus wel heel veel mogelijkheden. En hoe kun je nou meedoen met traders vergelijken? Ik heb een QR-code van... klopt nu dat het een QR-code is, hè? Dat is volgens mij de QR-code van traders vergelijken. Maar als dat niet zo is, dan moet je dat even aangeven. Je moet namelijk een Binance-accountje moet je aanmaken. Misschien dat de QR-code is van de... Dan kun je gewoon met je camera, fotocamera, kun je gewoon erop gaan staan. En dan krijg je dus een link. Ik weet niet of je dat weet. Maar zo werkt dat hiermee. Trades vergelijken, ja. Precies. Ja, trades vergelijken. Als je daar, als de camera... Want ik ben het nu ook even meteen aan het doen. Dus de camera van je telefoon of iPad net aan lang, die hou je boven deze code. En dan komt er een linkje en dan kom je meteen op jouw crypto swing trade portefeuille terecht. Klopt. Kijk, Jan Roberts, even stapje voor stap. Kijk, want op het moment dat mensen zeggen, ik zie hier een aantal mensen zijn, die zijn klant van mij, die zeggen ik wil 10 of 12 of 15% per jaar maken. En daar een steady rendement mee creëren. En ik wil niet al te veel swings en ik wil niet al te veel volatiliteit. Mm-hmm. Die kunnen dan zeggen, nou, ik pak er dit bij als een stukje spreiding in de beleggingsportefeuille. Dat is een goed iets. Maar om nou hier 100% van je geld in te gooien. Natuurlijk, op het moment dat we van 1,20 naar 2,40 gaan, is iedereen blij. Maar het kan natuurlijk ook andere kanten op gaan, hè, want het is een extreem volatiele markt. Veel volatieler. He, want je zegt heel terecht, ik zie Unilever niet van 40 naar over 2 weken naar 90 gaan. En dat kan bij dit allemaal wel. En daarvoor denk ik eigenlijk ook juist dat het een aanvulling moet zijn. Dat je zegt, ik heb een beleggingsportefeuille. En ik zie wat in dat crypto gebeuren. Ik zie dat daar veel animo voor is. Ik wil daar een klein stukje in meedoen. En op het moment, ik ga eventjes jouw scherm stoppen met delen. En dan ga ik zelf naar mijn scherm toe. Doe verkeerd. Ja, is goed. Klopt. Ik moet deze moet je hebben. Even die, je moet even die andere pakken. Dat is deze. Ja, dus nu deze zie je wel. En dan zeg je eigenlijk, Jan Robert, je kunt dus, als je 5000 euro hebt, en je hebt daar je moet dus een Binance-account hebben. Op het moment dat je dat niet hebt, dan kunnen mensen dus met jou in contact treden, want jij begeleidt ze dus. Om zo'n Binance-account, eigenlijk is dat gewoon een bank, hè, waar je het over hebt. Dus gewoon een exchange, gewoon een broker, inderdaad, exchange. Dus mensen kunnen
lid worden van Tradersvergelijk om jou te volgen. Daarvoor heb je eerst een Binance-account nodig. Als je dat niet hebt, dan kunnen ze jou contacten van, oké, Jan-Robert, dat gaan we samen even regelen. Jij gaat dat voor mij doen. Oké, dan hebben ze op een gegeven moment een Binance-account. Jij zegt hiervan, ik heb daar 5.000, je moet eigenlijk 5.000 euro hebben, dus even kijken waar het precies staat. Ja, bovenin, even een nuancering. Je hoeft niet $5.000 gelijk te hebben, omdat wij pak een beetje 2-3 trades per week doen. En we gaan iedere keer $100 USDT gaan we inzetten. Dus je vult gewoon je portefeuille op een gegeven moment. Dus je hoeft niet gelijk... Oké, dus je koopt voor $100 per trade, dus eigenlijk per coin. Ja. Je koopt coin A voor $100 en dan coin B en dan coin C. Precies. En op het moment dat je 40-50% winst hebt, dan neem je daar je winst op. En de andere laat je lekker doorkachelen naar boven toe natuurlijk, hè? Want dan heb je het al supergoed gedaan. Ja. Maar je wil eigenlijk die portefeuille maximaal vullen voor $5.000. Ja, dat is het idee. En wat ik ook wil meegeven is dat... dat is ook de grap eigenlijk. Door die crypto's, als je bijvoorbeeld 10 coins hebt... heb je $1.000 geïnvesteerd. 2 gaan 50% naar beneden. Dan heb je dus $100 als verlies. Ja. Maar die andere 8, die kunnen bijvoorbeeld verdubbeld zijn. Ja. Dan heb je $1.600 winst. Dus het is een high speculative portefeuille. Dus een hoog rendement, hoog risico. Maar het mooie is, je gaat niet gelijk all-in met 5.000. Dus dat is in ieder geval een geruststelling. Ja, dus je kunt eigenlijk ook gewoon eens zeggen van... Ik zet eens $1.000 bijvoorbeeld op dat Binance-account. Klopt. Of op die Binance-account, of dat Binance-account. Dan kun je zeggen, nou, ik doe eens gewoon 10 trades mee. Ik ga eens kijken welke coins uit de hoge hoed van Jan-Robert komen. Nou, jij hebt daar met je kennis en kunde en je netwerk natuurlijk helemaal fijn getuned... welke dat moeten zijn, hè? Want ik heb er geen verstand van. Heel veel mensen zullen daar geen verstand van hebben. Maar jij bent natuurlijk niet voor niets de crypto-koning in het team van Harm. Hè? Dus jij hebt daar je vingerspietje gevuld voor. Trouwens even Gerard. Gerard, jou zegt een vraag. Doet Maxim ook iets met crypto's? Hè? Antwoord is nee. Hè? Je moet uiteindelijk dat Binance-account hebben. Hè? Maxim is een bankbroker voor aandelen en opties. En dat Binance is een broker voor crypto's. Dus je zegt... Je krijgt dus je meldt je aan bij Tradersvergelijken. Je krijgt dan een Telegram bericht, een linkje erop te staan, dat jij een signaal gaat doen. Je gaat iets kopen of je gaat iets verkopen voor $100. Of je krijgt eigenlijk in eerste instantie een koopsignaal. Je gaat ook voor $100 een bepaalde cryptomunt kopen. Je drukt dan op de knop en de koop die jij doet, die wordt dus ook voor de klant zelf uitgevoerd bij Binance. Klopt. En het is gewoon recht toe, dus makkelijker dan opties kopen en schrijven, want het is gewoon een koop van een crypto. En ik zet er gewoon een ruime limiet bij. En het is gewoon heel gemakkelijk eigenlijk. We nemen gewoon jullie het werk uit de handen. Je hoeft alleen maar op een sms te klikken. En daarnaast word je op de Crypto Swing Trading Portfolio gezet. Ook krijg je per mail een bevestiging, ook een toelichting, zeg maar. En dan kun je dat gewoon ook lezen. En je krijgt dus ook toegang tot de Telegram groep. En we hebben ook normaal gesproken, we hebben dus ook net actie op 1 mei, het abonnementsprijs is gewoon €97 per maand. Maar we hebben die dus ook voor degene die VIP-lid zijn, dus ook nu het webinar volgen, €47, de helft korting, zeg maar, ongeveer. Dat je dan 47 per maand doet. En dan ook nog dat we 10 betalen, 12 haalden is. Dan heb je ook nog een extra korting. Dus je zegt eigenlijk... Ja, precies. Laten we eerst eens even vragen of mensen... wie er interesse heeft in de signalen te ontvangen... om cryptomunten, dus coins, te kopen en te verkopen... via dat Binance-platform... Wie daar interesse heeft om dat als een aanvulling in zijn of haar beleggingsportefeuille om dat te doen. Zou je even in de chat aan willen geven? To everyone, maar ook to host of panelists, we komen het allemaal binnen. En degene die al wie dat leuk vindt. Precies, degene die al een service heeft natuurlijk van mij, die hoeft dat op zich niet te doen. Maar zeg voor de nieuwelingen die echt zeggen, nou, ik weet niet hoe dat werkt. Ik wil liever even een sms'je of een telegram ontvangen. Dan hoef ik alleen maar te klikken en even te checken of dat werkt. En dan kun je meedoen. Ja. Oké. Okay. Even kijken. Ik zie hier staan dat... Ja, Christophe heeft hem al zegt, inderdaad. Ik heb al de crypto-service van Jan-Robert.
Nou, dat is goed om te horen, Christophe. Ik hoop dat je dat ook goed bevalt. Het is natuurlijk inderdaad... we zijn dit gestart, kort geleden. Mm-hmm. En ja, je hebt natuurlijk met een volatiele markt te maken. Dat geldt op aandelen, dat geldt op opties. Maar dat geldt in natuurlijk extreme mate crypto's, ja, klopt. Ja, hè, want ik heb de vorige keer wel even gelachen, Jan-Robert. Ruud ook, ja, precies. Even kijken. Ja, Ruud ook inderdaad. Die heeft ook de service al afgenomen. Ja, dan niet deze, maar een andere service. Maar dan moet ik ook zeggen dat dit zijn ook de tech-savvy guys. En Gerard denkt over na. Prima, Gerard. Alleen moet niet vergeten dat we wel na vandaag of na deze week dan ook de volledige prijs hanteren van €97. Dus, dit is ook echt een kortingsactie geweest als een introductie. En voor de VIP-leden, zeg maar, voor jullie dan, komt dat je ook de... service en ook de webinars altijd volgen, dan geven we dat gewoon als geste. En Chris, ja, okay. Is ermee bezig. En ik moet wel zeggen, Chris, ik weet niet of jij ook Bitfavo nog hebt of anders Coinmerse. Want Coinmerse, dat is ook een mooie exchange, ook heel eenvoudig. En daarom is mijn, als ik aan de toezichthouders denk, word ik helemaal kwaad. Want die maakt het heel erg lastig. Met de verificatie. Je moet zorgen dat je een goede foto hebt van jezelf, leesbaar. En het maakt het echt heel moeilijk. Dus, zodra je gewoon de account geopend hebt, dan is ligt de wereld gewoon aan je voeten. Ja. Maar okay. Goed, Chris, weet, je kunt mij gewoon bellen ook met de setup en zo. En ik hoop dat jullie natuurlijk ook. Ik hoop dat jullie dat ook kunnen waarderen. Dus. Net als met Menko ook, je krijgt gewoon begeleiding. Dus mocht je ergens tegenaan lopen, kun je altijd ons daarop bereiken. Althans mij in dit geval. Ja. Ja. Nou, dat is inderdaad het teuken, want ik denk dat... er werd al gezegd van, doet Maxim ook crypto's of doet Binance ook aandelen? Nee, je moet eigenlijk puur gescheiden houden. Het is een toevoeging in je beleggingsportefeuille, waarvan je zegt, ik wil dat eens een stukje meeproeven. Je koopt voor $100 per stuk, koop je iets en je gaat dat dus een tijdje volgen. Dus het is veel bewegelijker, volatieler dan aandelen en opties. He, dat moet een beetje in je beeld passen. Niet schrikken op het moment dat een coin 5% in de plus gaat of ook 3% in de min. Mag ook op dagbasis zelfs zijn. Maar op het moment dat je dat allemaal met $100 eens een keer per stuk doet, dan kan het je ook niet de kop niet kosten. Trouwens, je gaat ook niet short, Jan-Robert. Er zit geen hefboom op. Hè? Op het moment dat je $100 goed dat je zegt. Investeert. Nee, goed, precies, goed dat je zegt. Dat is die $100 wat je dan... dan kun je theoretisch ook kwijtraken. Maar het is niet zo dat je margin calls krijgt. We gaan niet leverage doen. Want je hebt ook namelijk coins waarbij je dus margin kunt doen. Doe ik niet. $100 is $100 wat ik inzet. En dan weet ik ook wat mijn risico is. Dus dat is heel belangrijk. Ja, zeker. Hè? Dus dat het maximale verlies... Als je het helemaal verkeerd ziet en die coin gaat helemaal... aan het gras, helemaal fout. Hè, dan kun je dus maximaal $100 verliezen in die coin. En op het moment dat je dan ook weer een aantal coins hebt, hè, dan zal het met de winst en de verlies van de andere coins, hè, probeer je daar natuurlijk een stukje compensatie in te vinden. Dus dat is eigenlijk ook waar het gaat. Zo doen de hedge funds het ook. Hè. Die hebben dus een paar honderd miljoen, die hebben ze geïnvesteerd over heel veel projecten. Ook in bijvoorbeeld bedrijven. Nou, in een van de bedrijven, een aantal bedrijven die halen het niet, in de andere wel. Dus als jij snel geld wilt verdienen, dan zou ik zeggen, doe het niet. Als je hier in gaat zitten en ook je hebt gewoon geloof ook in de cryptomarkt over de toekomst en je zit over langere termijn in, dus niet voor 1 of 2 dagen of een paar weken, dan ben je van harte welkom bij ons. Dus Ik denk dat het inderdaad ook voor lange termijn is. Ja. Hè? Crypto is hier to stay, zeggen ze ook niet voor niets. Hè? Ja, Gerard, absoluut. Wat ik zei, Bitcoin en Ethereum, die zal ik minder snel in die swing per trade portfolio doen, omdat dat grotere coins zijn. Dus ik pak wat kleinere. Maar inderdaad, het is nooit, nooit te laat om wat te doen. Ja, de beste dag om een boom te planten, had ik ook van de wijze woorden van Harm een keer gehoord tijdens een webinar. Is bijvoorbeeld 100 jaar geleden, ik noem maar wat. En de tweede beste tijd is nu. Dus dat geldt ook voor de crypto's. Ja, dat denk ik inderdaad dat het zeker het geval is.
is goed. Ja, goed. Nou, die boom die gaan we niet meer planten. Tenminste, ja, oranjeboom, dat is een biertje. Hè? Dat, oranjeboom, hebben. Ja, klopt. Het is een paar minuutjes over één, dus ik denk dat we netjes aan de tijd zijn. Oh, trouwens. Nou druk ik mijn... hij staat nog goed, hè? Ja. Ja. Ja, Robert, ik ga jou bedanken. En fijn dat je vanuit Cyprus ook weer de tijd hebt genomen om weer een stukje verheldering te geven over deze toch wel interessante wereld. Hè? Want deze wereld gaat het steeds meer worden. De banken zijn op retour. De notarissen zijn op retour. We gaan allerlei nieuwe dingen meemaken in de wereld. Dat is ook logisch, hè? Want stilstand is achteruitgang. En ik denk dat crypto's hier ook in de vooruitgang hun rol gaan spelen. Het is niet voor niets dat jij heel vaak uitgenodigd wordt om op allerlei plaatsen jouw kennis en kunde te delen. En ik denk dat het leuk is dat we vanuit traders vergelijken, dat we jou hebben kunnen vangen om ook jouw kennis in een systeem te plaatsen. Die zegt, voor $100 doe je eens een keer munt A mee en coin B mee en dergelijke. Dus dat ben ik heel blij mee. Dus superleuk. Dank je wel daarvoor voor jouw tijd. Ik wil alle deelnemers bedanken voor hun komst en aandacht en vragen die ze gehad hebben. Ik ben er ook weer een stukje wijzer van geworden, want iemand had nog een of andere opslagmodel A en dat bleek toch model B te zijn of iets. Hè? Dus zo komen we elke keer weer een stukje verder in deze wereld. Dus ook die mensen allemaal bedankt, beste deelnemers. Ik ga jullie een hele fijne middag toewensen. En ik zie dat een aantal mensen al zeggen... heel erg bedankt, Menko en Jan. Robert, tot de volgende keer. Hartstikke leuk. En Christen ook. Dankjewel voor Robert en Menko voor jullie uitstekende expertise. Nou, Christophe, ik ga dat bedankje doorgeven aan jou, Robert. Want dat is hier dankjewel. De crypto-koning in onze setting. En tot spoedig. En ik, Robert, even wachten. Er komt nog één meldingje binnen van Chris. Of jij even contact met hem op wil nemen. Dat zal waarschijnlijk gaan over het abonnement bij Traders Vergelijken. Ja, dat is meer dan voor de exchanges. Dus ik bel nu gelijk op. Het is nu 2:00 voor mij. Ik ga straks wel lunchen. Maar ik bel ik op. En morgen ben ik op deze plaats 12:00 Nederlandse tijd met Harry over Maxim. Dus tot zo. En bedankt iedereen. Bedankt voor het co-hosten. Graag gedaan. En Menko, ben jij morgen ook aanwezig of niet? In principe niet. Oh, maar ik moet natuurlijk even aanslingeren. Nee. De vraag is, kan dat? Of is dat moeilijk? Lukt dat? Anders moet ik via een bypass doen namelijk. Dat is geen probleem. Ik zorg dat ik om 11:56 uur het webinar aanslinger. En dan kun je het maak je co-host of host. En dan kun je het samen met Harry verder het webinar morgen doen. Geen probleem. Dankjewel. Oké, veel succes iedereen. Tot de volgende keer. Fijne dag. Tot de volgende keer. Hoi. Dag.